En de Nationale Assemblée heeft toestemming gegeven voor de naturalisatie van 62 personen. Dit gebeurde gisteren met de aanname van de ontwerpwethoudende verlening van de Surinaamse nationaliteit door naturalisatie aan Jainoud Hemnoud en 61 anderen. Deze ontwerpwet is met algemene 38 stemmen aangenomen. Diverse DNA-leden zijn de mening toegedaan dat iedereen nodig is om het land verder te ontwikkelen. Het zijn burgers die al jaren op hun nationaliteit wachten om genaturaliseerd te worden. En wij zijn hier om hun daarin te helpen. En laten we het doen. Het zijn mensen die mede ons land zullen helpen ontwikkelen. En deze Surinamers eigenlijk, nieuwe Surinamers eigenlijk, te verwelkomen. En het democratisch proces in Suriname daadwerkelijk zijn beloop te laten. In alle facetten van die samenleving, ook bij de... Zoals het staat in ons volkslied, hoe wij hier ook samenkwamen aan zijn grond, zijn wij verpand. We hebben ieder nodig voor de ontwikkeling van ons land. En ik weet dat al de mensen die vandaag Surinamers zullen worden, echt verlangen nu kijken naar ons, vanuit hun televisiebeelden of hun mobiel. En dat ze eindelijk uit die onzekerheid zijn weggehaald. De minister van Justitie en Politie heeft ook aangegeven dat er wordt gewerkt om aanvragen van naturalisatie online af te handelen. Hiervoor is er een online systeem gecreëerd die in november zal worden gelanceerd.